Het is woensdag 6 november, de dag dat. Je erbij wezen matten, want de provincie struit mooi nu al yield. De race bij sportclub Heerenveen nog net waarom is. En de dag dat deze tweet net verstuurd werd. Goeiejoen en welkom bij Bient. Nog 41 dagen en dan stiert in het centrum van Ljouwert het glazen hoes van radiosturen Treien FM. Al zo'n bekend is dat de actie dit hier uit Friesland waarkomt binnen de acties op touw zet om yield in te samelen. Wat smiet het de stad op? Ik praat je dadelijk zo maar Sjoerd Bootsma. En er wordt op het stuit drok campagne viert door de politiek in verschillende Friese gemeenten, want takkenwieke waas die binnen de gemeenterieverkiezings. We volgen een peer lokale partijen. En je hoort dat de Klokkenluiderspartij van Ljouwert. Hoi Piet. Goeiedag. Heeft een keuze al gemaakt voor de komende verkiezingen? Hij leidt ook naar post. Ja, weet ik je. Ze donderen alles er maar in. Oh, wat een post. Ja. Ze kunnen hadden nou echt op tarieren de dwarpen in de omkrieten van de vleembasis in Ljouwert. Want hij komt, de Joint Strike Fighter, oftewel de JSF. Na een debat van Tolenwoeren is een meerderheid in de Tweede Kamer akkoord gaan maar de onska van 37 van deze gevjochtsstel. En daarmee komt een eind aan jarenlange strijd. Aan tafel Geert Verf uit Massum voelt zinstander van de JSF. En collega Hajo Bootsma, Kwatlien in Amerika West en het taststel ik in het echt, Sjoen. Ja, verder om maar even met jou te beginnen. Teleursteld? Ja, teleursteld, maar ik verwacht dat wij wisten dat dit besluit komen zou. Dus het weer een kwestie van de tijd wanneer valt de klap, om zo te zeggen. Want laten we eerlijk zijn, voor Friesland is dit net een goed taststel. Wij vinden dit de slechtste keuze, wel voor het lood, was ik voor de Friese werkgelegenheid. Dus de vragen ging net uit, Juster. Nee. Hey, alles ik helemaal volgen, Juster? Ja, wij waren thuis die wie een wikkel in Den Haag. Dus toen hebben we allemaal verschillende Kamerleden praten. Toen hebben we de petitie aanbeen. En Waas die hebben de hele dag hebben het zien op inderdaad achter internet. Ja, waar ben je er het meest teleursteld in? Nou, natuurlijk eigenlijk dat de PvdA kiezen het voor de JSF en kiezen het voor het net horen willen van een onafhankelijke loedsonderzoek. Dat hier bij Vrede, wie ik in de motie van de PvdA op 21 september in Zwolle, wie dat uitsprutsen. Nog volle meer is hellen, maar dat stuk is net hellen. Nee. En dat weer voor u wel heel wichtig. Daar ben je teleurgesteld? Ja, dat is wel natuurlijk het hoofdbesluit dat er commercieel, maar dit is een van de punten. Ja. Teleurstelling aan de ene kant, maar wij verliezers binnen verzels ik winners. We hebben ik contact met oud-staatssecretaris van Defensie en JSF-lobbyist Jack de Vries. Hij is in Zeeland op het stuit. De Vries, goeiejoen. Goeiejoen. Heb je de champagnefles Juster Iepenlutsen? Nou, ik heb net een champagnefles Iepenlutsen. Maar ik heb wel zo goed en kwijt dat koe met het werk het hele debat zien. En het wie in die zin natuurlijk wel een mooie en een goede dag. Dat is een dossier wat al zo lang bezig is in Nederland. En nu eindelijk een duidelijke conclusie had. Ja, je twitteren van de morgen, ik moet me zelfs kniepen. Is het echt wel weer? Wie het zo'n verrassing? Ik voor jou? Nou ja, je weet er natuurlijk nooit hoe het in de politiek gaat. Dat debat dat hier echt wel een waarde. Want ik kan in een politiek debat op een samen irritatie waar ze iets net duidelijk worden. En dan kan het samen weer misgaan. Dus in die zin begreep ik heel goed dat mevrouw IJsik in de eerste termijn ik zei van nou, ik heb een aantal vragen en dan moet ik een duidelijk antwoord op hebben van de regering voordat ik jas is. En gelukkig aan het eind van de jong wie hem de antwoorden, wie hem daar en koos jas is. Ja. Even naar Hajo Bootsma, collega. Wie het voor jou een verrassing, deze uitkomst? Nee, absoluut net. Dit wie al praat tussen Samson en Rutte, dat hebben ze in het petero dingen dat ze hier over de vorming van het kabinet. Is er al een soort van akkoord sletten dat ze die JSF ons kan verzoenen. Het punt wie alleen ja, Samson die moest zijn fractie mooi krijgen. En dat is eindbesluit slagen. Mooi de betingst niet stelt binnen. Maar die betingst niet stelt binnen, die ben net onoverkomelijk. En dat taststel, dat komt er gewoon. Ja, Grutse Zwarg, benam hier in Friesland, is zelfs het lood van de JSF, is hoe volle meer leven. Hè? Laten we dat zelfs eens even beoordelen. Dat is een sectie niet omheen gaat.
En die F-24, die hebben wij dus Sjoen bij Eglin. De wind erbij doet er omheen hier. Die maakt volle meer leven. Dan komt er nog in. Oh, dan gaat F-24. Dit is een stukje uit de documentaire die ze maken heeft in Amerika. Nou, ze kwamen hier beide voorbij, de F-16 en de F-35. Wij kennen hem dan als de JSF. Hoe is dat? Is het verschil echt groot? Ja, als ze opstijgen zonder naaiverbrander, dan is het verschil echt heel erg groot. Als je die maar zei intinken, een F-16 heeft een bepaalde stuwkracht. Nou, die JSF die heeft volle meer. Die JSF die heeft 40.000 pond stuwkracht. Dus er zit een motor in. Dat jouwt een enorm soort laag. Dat jouwt een hele donkere brul. Maar er zit een heel soort laag in. En dat jest over een grotere afstand. Dat vielstik in die lichaam? Of? Ja, ze heb ik het zelf net echt ondervoelen. Maar het is wel zo dat het echt op die inkomt. Dus ik kies het heel goed jaren. En ik kies dus het verschil heel bot vernemen. Dat taststel is gewoon volle loeder. Ja. Hoe is dat voor jou verder, wat die straks weer hoes komt? Nou, natuurlijk is dat net alleen voor mijn huis, en net alleen voor de dorpen om de Vleembaas heen, maar heel Friesland zal dit merken. Ljouwert zal dit merken. Ik Westeinde. Ik denk dat maar hoe slim is het? Ik vind het heel slim. Het is, als het 3 tot 6 decibel meer is, dan valt dat mooi. Maar als het 21, 22 decibel meer is, wat nou de laatste Amerikaanse cijfers uitje, dan is dat erom 4 keer zo volle. En dat is een heel groot verschil. Ja, we gaan nog even naar Jack de Vries in Goes. Heb je zelfs dat taststel wel eens in het echt jet? Ik heb het in het echt Sjoen. Ik een keer in het echt jet. En ik begreep natuurlijk de discussie in Friesland over het lood. Maar voor Friesland is ik van belang, en dat hebben we de oude weekend was toen er sprake van wie dat jou het volle liedse willen zoeken. De werkgelegenheid is enorm van belang. En dit taststel, dat zorgt voor extra werkgelegenheid in Nederland. Dus dat is ik voor Friesland van belang. Natuurlijk is er een punt met het lood. En de F-34 is loerder dan de F-16. Maar de burgerskrekjes zijn volle krachtiger. Dus dat loert is ook volle sneller, volle heger en daarmee sneller fut. En de minister heeft juist heel duidelijk zijn dat de loertscontouren op Ljouwert natuurlijk die blauwe steen. Zet ik een tassissing daar, dat de meetings en de voorstellen daarvoor uit Friesland, dat ze daar positief zien oorstiert. Dus ik zou verwachten, Ljouwert bloot iepen, werkgelegenheid, goed voor Friesland en er zijn tassissingen komen op het punt van loert. Dus net te kritisch alle jaar. Ja, nou, een duidelijk antwoord van de Vries. Je moet de blied wezen dat inderdaad die tassissings, die voorwaarden, is maar nou schep binnen. Ja, nee, daar ben ik blij mee. Er is nou een nieuwe werkelijkheid. De JSF is er, dat weten we. En wij hebben toen richt op wat kunnen we dan nou binnen hebben. En wij zijn er al een paar weken mee wandelen, omdat wij dit willen ontzeggen te komen. Ja. Dus we hebben 4 voorwaarden gesteld. Die heb ik aan de PvdA doen, die heb ik aan andere Kamerleden doen. En die binnen Kaam. En die binnen Kaam. En daar heb ik het vertrouwen in. Ik heb de minister dat juist, ik denk dat dat er komen gaat. En dat is voor u hartstikke wichtig, want dat is toch een hele sterke bewaking van het lood. Ja, nou, je hebt die strijd al hier een stream. We hebben beelden nu 2000 jochen. Toen wie Jack de Vries ik op bezitten in Massen. Wat defensie betreft een gelopen zaak. Dus wanneer het net erop gaat, dan komt dat van een politieke overkant. Maar net defensie die heeft al een heel duidelijk standpunt. En kennelijk al jaren zonder dat we dat weten. Waar gaat het weer in? Ja, die land. Daar hebben we net z'n volle hinder van. Wij kunnen maar die vliegbasis op zich wel leven. Maar als dat dus inderdaad staat wordt veroordeeld als de rapport nooit jouwen, dan kunnen we hier net meer niet. Ja, want binnen deze zwaar terug te vinden jou? Nee, waarom? Er is nog zoveel onduidelijk. Er gaan een heleboel cijfers nou in alle kranten, lees ik, maar die cijfers die zijn helemaal nog net duidelijk. Juist bij de F-16 hebben ik geleerd dat afhankelijk van hoe je vleenen, bepaalt het wat voor lood er is en wat voor oorlog er is. Nou, maar de JSF weten we dat helemaal nog net. Ja, beelden nu 2000 jaren doe Jack de Vries op bezitten in Massum, leuk om waarom te zien. Maar hoe zit je er nou op waarom? Want hij komt er dus wel, hij hem verkeerd activeert. Nee, dat denk ik niet. Waar is het misgaan of wat is er misgaan? Ik denk net dat er wat misgegaan is. De licensscope op de JSF, dat oren taststellen, die hebben eigenlijk geen kans meer om er te komen. Dus dat hebben wij eigenlijk zo realistisch moest ik weten. Dus wij hebben altijd zo'n, wij geen verhaalbare doelen.
Als dat op een gegeven moment de JSF die er komt, dan worden wij wel zorgen dat de rest zo goed mogelijk dichttimmer is. Maar je hebt dat heel politiek ompakt, je hebt dat heel diplomatiek ompakt. Hier net meer op de barricades moeten, maar spandoeken in Den Haag staan. Ja, dat die in 81. Dat hebben we nou, Hans. We hebben nou zo intensief contact met Kamerleden. Dus dat actievieren, dat is net meer nodig geweest. Wij hebben een heel soort ingang bij Kamerleden. Dus, en vooral bij de PvdA. En dat is... dus daar konden wij ons graag wel hebben. Als je aan de PvdA woe ik wel wat het zien oorstellen, omdat zij altijd heel kritisch geweest hebben op dit dossier en eigenlijk van hun gevoel ons nou wat vallen laten. En daar hebben ze wel wat zien oorstellen. Dus Angelien IJsing, die had ik heel bot haar best dienen om ons voorwaarden van elkaar te krijgen. Dus je had net het idee dat je kansloos was? Nee, want op 1 oktober had de minister nog zo'n, er komt geen permanent geluidsmeetnet. Nou, wij gaan toch terug. En maar stiekem van de PvdA is hij er toch kan. Dus het toch wel wat opsmieten. Ja. Jack de Vries, de lobby van jou het zelfs ik wat opsmieten. Hoe denk je erover? Nou, het gaat natuurlijk uiteindelijk om wat is goed voor de militairen. En ik vind dat we als land vreeg soms om uw militairen op uitsturing te sturen, dan is het van belang dat ze de beste spullen bij zich hebben. En we weten gewoon dat de F-16 net meer veilig is. Als ze nou naar Syrië gaan, dan is dat net veilig meer. Dus goed materiaal voor de militairen is van belang. Het tweede punt, wat natuurlijk van belang is, zeker in deze tijd van economische crisis, kunnen wij onze eigen industrie in de benen horen en naar je innovatie en naar ons loon te helpen. Dat is een tweede doel wat van belang is. En we hebben als strijders natuurlijk het regionale discussie. En we hebben ik zie nou bij de discussie over de Veensje, dat juist de werkgelegenheid in het noorden of in de Drenthe, Greens of Friesland is, dat is van belang om dat daar te horen. En in die zin is het denk ik een goede beslissing voor de regio en dus voor Friesland. Goed dat de meesten binnen als meneer Verf die altijd kritisch blauwen, ik op het lood. Daar ben tastingszings kwam van de minister. Ik denk dat het uiteindelijk best goed komt. En als je de meerderheid van Friesland vreeg, word je de basis kwijt. Dan is het denk ik nee. Jack de Vries vanuit Goes in Zeeland. Tegendank voor jouw reactie van de jong. Jack de Vries, hij zei het al, die werkgelegenheid in Friesland. Dat is zelfs een heel positief aspect wezen. Jolo daar nog net zo in ook, maar hoe zit dat? Nou ja, als je ljouwt de vleerbasis dat hij nou iepen loopt, op de wijze dat hij nou iepen is, dat scheelt 350 banen. Dus dat is positief voor ljouwt. Hoogveen, daar zit Fokker, de fabriek, dat zal uitbreiden. Dat kan nou verder, daar kan geïnvesteerd worden. Dat gaat wel om heegwerige werkgelegenheid. Als dat nou duizenden banen opsmiet, daar zet ik wel een groot vraagteken bij. Het smiet wel banen op en heegwerige werkgelegenheid wat je hier halen willen. En daar komt spin-off van. Er zijn niets bedrokers die daarvoor onleveren. Verder zal zeggen van ja, hier zijn ook eerst van de Saab Gripen, dan hier dat nog groter west. Dat wie is er net, want de Saab Gripen, dat is een tassel, dat vleert net. En dat is in ontwikkeling, maar het vleert nog net. En daar is de spin-off ik nog net van helder. Saab het een soort tas zijn, maar het is het net. Maar die discussie die hoeven we nou niet meer te vieren, want de JSF daar is nou verkeers, dus die werkgelegenheid, daar moeten we dan op hopen dat die komt. Ja, maar daar heeft Friesland helemaal niks aan, terwijl bij de Saab hier wij volle meer werkgelegenheid. Dat moeten we afwachten. Wanneer komt het tasstel? Het tassel komt in 2018 en alles weet je exact hoe het zien hier, want dan komt er een keer een mooi rapport. En in het rapport zal alles iets kunnen worden en dan worden alle kosten en alles wat het opsmieten had, zal toch een keer helder worden. Ja. Blauw je massa wenning of Gifford? Nee, ik blauw massa wenning. Ja, zeker. Ja. Mooi, tegendank dat je hier. Dank u wel. Ja, dadelijk in Bient omtinken voor het glazen huis dat aan dit hier in Ljouwert stiet. Maar eerst naar het rede potleed, want de inwoners van de gemeenten Ljouwert, Jereveen en de Frieske Marne die maaien tak een week waasdien naar de stembus. In verband met de gemeentelijke werindeling moet in deze gemeenten een nieuwe riekezen worden. En jonken de grote landelijke partijen binnen direct een soort lietse lokale partijen op jacht naar stem. Deze week in Bient omtinken voor deze partijen en je hoort binnen in Ljouwert bij de Klokkenluiderspartij. Ik heb er nog wel een. Jongen. Maar de Leeuwarden zet nou nog steeds over die blik en verf op het Zuiland, die spiegelij. Ja, dat was erg, hè. Het was wel mooi, maar... Ja, maar terwijl... Nou, mooi. Het was duur. Dat kost €140.000. Ja, terwijl er voedselbanken binnen, hè. Ja. Ja. Die kunnen we elkaar morgen zien, denk ik weer, hè. Ja. Morgen. Moet je hebben? Oh ja, natuurlijk. Ja.
Ik ben een hele medische lijst aan het afwerken. Ik heb oktober 2009 heb ik 4 omleidingen gehad. Toen zei ik tegen die chirurg, doe nog maar een 5e, want dan kan ik af en toe ook nog even roken. En, nee. En, maar met als gevolg dat een gevolg van die operatie was dat ik een scheur in de buikwand had. En, maar dat ben al inmiddels 8 gaten worden. En daar is niks meer aan te doen. Dus er zitten 8 gaten in die buikwand. Dus dat spul lijkt ook helemaal niet meer te plakken. Af en toe duw ik weer eens wat weg. Maar daar is niks meer aan te doen. Soms dan voel ik me wel 80. En toch nog een politieke carrière Ja, maar ambiëren. ik doe nou, niet echt op die manier, maar ja, iets nou betekenen voor de mensen. Past dat ik even bel ringes? Waar best? Oh, hier. Wat? Gerrit. Komt er dan? Ik ben er wel. Hoi Piet. Goeiedag. Heeft hij een keuze al gemaakt voor de komende verkiezingen? Hij leidt ook naar post. Ja, weet ik je. Ze donder alles er maar in. Oh, wat een post. Ja. Heeft hij een keuze al gemaakt voor de komende verkiezingen? Weet je. Ja, jongen, ja, zeker al lang. De En, eerste keer al. Dus, klokken ja, dus. zo. Ik ben al langs geweest. Oh, daar has hem al zien, ja. Maar kijk, daar has nog niet de punten. Hè? Daar kun je mooi even bekijken, wijken en dorpen. Aha. Ja, mooi. Ouderen, dat is dus niet voor die, maar voor ouderen, zeg maar. Ik Hè? zou zeggen, denk erom. Ja, nee, dat... Hij ligt heel goed bij de mensen en ook uiteraard in zijn eigen wijk. En wij hebben ook de volste vertrouwen in elkaar. We kennen elkaar 50 jaar. Hè, en dat geeft een hele goede basis om samen te werken. Dit zijn dus pakketten voor die gedupeerde mensen van die brand. En die hebben dus niks meer nou. Nou, dan hebben we wat toiletpapiertje, een pakketje hebben we samengesteld. Mooi. Maar een kleine, hoe noemen ze dat, op de wonden, maar ja. Ja, Oké. laden. Ja, Leeuwarden, daar is genoeg te doen, want ze hebben allemaal van die prestigeobjecten gehad nou. Die Chinese kijkers. 3 keer herstraten, ja, geen wonder. Hier gaan er auto's overheen en in China lopen daar die oude vrouwtjes met een touwtje om enkels. Nou. Oh, dat ben die stien op een ijs. Ja, dus in China heeft het niks te houden met die vrouwtjes en die er overheen huppelen. Maar hier wel met verkeer natuurlijk, tot 3 keer toe. Ik heb ook uitstapjes gemaakt om wat anders. Of, ja, want uiteindelijk is het ook altijd hetzelfde. Ik heb uitstapjes gemaakt naar Boer Koekoek. Ja, dat was toen niet. Dat toen Pim Fortuyn. Ja, eigenlijk ook niet. Nou ja, nou hebben we dus Wilders en die PVV. Maar ik zie ook niet dat Wilders zoals land vertegenwoordigen kan. Want dan ja, jou een hoop mensen tegen je in het harnas. Dus ja, wat moet je? En nou, ja, met die crisis ook. Ik bedoel, er is eigenlijk wel, je kan meer doen dan dat er nou gebeurt. Ik weet niet hoe het is met Mineke of Wakkie. Want hoe meer mensen er stemmen, dus hoe mooi het is. Oh, dat is mooi, man. Sowieso. Dat komt Bij Mineke. Bij de Mina, maar ook bij de Ja, anderen. 2 stuks. Hartstikke mooi. Ja? Oké. Hoi. Hoi, Piet. Treien 100.000 bezoekers, volle meesken kwamen de verliezen hier in Enschede naar het Glazen Hoes. En aan dit hier is het de beurt om Ljouwert, de Glazen radiostudio van 3FM, stiet dan op het Zeiland. Doel is om geld in te samelen voor het goede doel. Dit hier het chingien van band die deergien onder gevolgen van diarree. Sjoerd Bootsma, uw verste gast wat cultuur onbelangend. Wat komt er in december al hier op uw zaal hier in Ljouwert? Nou, heel veel mensen zo te horen. Ja, dat zeker. Heel veel mensen, heel veel herrie, heel veel gezelligheid, heel veel goede muziek. En 3FM met het volledige circus. Ja. Dus dat belooft nog wat. Wat smiet het u op als stad? Ja, ik denk dat het als stad... ja, kijk, je bent gewoon een week en die week daarvoor en de week daarna ben je onvoorstelbaar veel op de best beluisterde radiozender van Nederland. Dus het levert je een enorme hoeveelheid PR op.
En volgens mij ook een boel geld. Als je kijkt naar Enschede, die was vorig jaar het Glazen Huis. Volgens een eigen rapport zag ik, dus dat moet je altijd een beetje wantrouwen. Maar goed, dat leverde 20 miljoen op vorig jaar. 20 miljoen euro, het de stad opsmieten. Ja. Want hoeveel kost het om het glazen hoes hierin te hellen? Mensen denken dat komt je gewoon, maar dat moet wel betellen worden. Ja, nou dat heb ik even nagevraagd. Ik dacht, ik zal eens even bellen met de heren gemeenteraadsleden. Ja. En die zeiden los van elkaar, dat kost 2,5 ton. Waarvan de gemeente dan zo'n 1,5 ton betaalt en de provincie nog een 1,5 ton. En die andere 1,5 ton wordt geloof ik de ondernemers opgebracht. Dus 2,5 ton inleg en misschien wel 20 miljoen eruit. Dat is een koopje. Dat zou mooi wezen. Ja. Nou, er komt dus heel wat op je zo. Eens even zien hoe dat in Enschede wie. Oké. Enschede. Zijn jullie klaar om te springen? Voor die tijd begin je al maatregelen te nemen. Dan probeer je al door middel van tekstkarren, teksten daarop en Twitterberichten probeer je de menigte een beetje om te leiden en alternatieven te bieden. En op het moment dat het echt te vol wordt, dan sluit je ook een plein af. Nou, een feest in die daar in Enschede. Maar dan ben ik altijd chinstanders. Dan ben ik meestal die zeggen van ja, het hele Saarland wordt afsletten. Het wordt hier niet een grote bende. We kunnen de merk op vreed net meer op het Saarland houden. Wil we dat op een Cape Town nemen? Ja, kijk, als jij een bakkerij in je dorp wil, dan gaat het naar brood ruiken. En als je wil dat je stad een levende en bruisende stad is, die dan over 5 jaar ook nog culturele hoofdstad is, ja, dan gaat dat herrie maken. En ik denk dat je dan gewoon moet zeggen, dat accepteren we. Ja. Natuurlijk is dat niet voor iedereen leuk. Ja, dat is het waard. En als het gaat om bewoners, ja, dan moet je misschien toch niet in de binnenstad gaan wonen. Is wat makkelijk om te zeggen natuurlijk voor mij. Maar ja, als je een bruisende stad wil zijn... net, denk ik, toen dit bekend was. Maar... Nee, maar je weet wanneer je in de binnenstad gaat wonen, dat natuurlijk wel eens wat herrie oplevert. Als ik in Skubbekutterveen ga wonen, dan ga ik ook niet bij de burgemeester klagen over het geluid van koeien. Ja. Nee, dus stilhouden. Ja. En gewoon margarietje maar dit feestje. Nou ja, drink een biertje. Ja. Nou kwam er een tweet van die voorbij, die let ik even zien. Boeterbreë en mierskip, wat dat het Siezekin is geen opjuchten. Ja, Fries moet dat dan wezen. Ja, ik maakte ook een vreselijke schrijffout. Ja, nou dat voor jou die wel. Maar dat mierskip, dat komt nou ik weer boppen. Ja, dat is natuurlijk... kijk, als je met zoveel Friezen, want dat zijn natuurlijk niet alleen Leeuwarders, zoveel geld gaat inzamelen voor zo'n fantastisch goed doel, ja, dan gaat het M-woord weer vallen. Het wordt haast een taboe, merk ik een beetje op de social media de laatste dagen. En er zijn heel soort mensen die het een miljoen haal gaan. Ja, nou ja, je zag afgelopen weekend het CDA gebruikt het in de campagne, ChristenUnie gebruikt het in de campagne. Partijen die dat van oudsher ook eigenlijk altijd al wel doen. Met de 058 helpactie, na de brand in Leeuwarden, werd het heel veel gebruikt. Dus, ja. Ik kan me voorstellen ben dat we mensen... net een beetje op uitschieten straks? Ja, misschien wel. Ja, misschien wel. En er zullen ongetwijfeld veel mensen nu zijn die zeggen, dat is, weet je wel, het is van de mainstream, dat vinden we niet interessant meer. Maar uiteindelijk is dat natuurlijk wel een van de mooiste dingen die er is. Dat je samen met elkaar... Wat vind ik daarvan? Ik vind het eigenlijk heel mooi dat je samen met elkaar zo'n actie doet. En of dat nou na een brand is voor mensen die wat nodig hebben, of in dit geval voor mensen met kinderen met diarree, dus baby- en kindersterfte. Mm-hmm. Maar dat kan net zo goed de Elfstedentocht betekenen met z'n allen het ijs schoonmaken van sneeuw. Ik vind het eigenlijk wel heel mooi. En dat is voor mij een belangrijke reden dat ik in Friesland woon. Ja. Dat je dingen met elkaar doet. Dat is toch hartstikke leuk. Ja. Mierskip, een soort mensen die het dus om mij werken, een soort acties die het op touw zetten binnen. Ik je mijn eigen actie, want dat is ik wat. Ja. Met Asterix en Romein en D-Drive van Friesland College organiseren wij van 7 tot 21 december. Dan doen we een poging om het langste concert ooit te houden. Oké. Ja, dat is 14 dagen. Ik geloof dat dat bij elkaar 160 uur is. Non-stop concert. Dus daar moeten uiteindelijk zo'n 400 muzikanten aan meedoen. Zo. Dus we hebben, ik heb even gevraagd, inmiddels 200 inschrijvingen of 180. Uiteindelijk gaan er 400 bands meedoen. Die gaan non-stop spelen. Eerste week in Asterix en dan een optocht naar Romein. En dat wordt 7 december geopend door de jeugdvertegenwoordig. Vanaf de Harmonie in een optocht weer naar Asterix toe. Mm-hmm. En dat is natuurlijk heel spannend. En dat moet geld opsmieten? Ja, we hopen van wel. Ja. De entree en een deel van de barombrengst gaat naar Serious Request. Hoeveel geld moet er op programma?
Nou, dat zou mooi zijn als dat 30.000 tot 50.000 euro op kan leveren. Zou volle toch wel? Nou, dat zou te gek zijn, ja. Ja. Ja, dat is wel de ambitie. Ja, Ja. want er binnen al een heel soort projecten in Friesland, maar ik boeten Friesland. Het MCL bij Gelieks is babymoedskes on het bruidje. Het al meer dan 10.000 euro opsmieten. Ja, dat soort acties we er al hier ophellen. 13 miljoen weer de vliegen hier in Enschede. Giet Lau het erin? Ja, ik denk het wel. Ja, ik denk dat daar wil ik wel een fles wijn of appelsap op appelsap. inzetten. Ja, ik denk het wel. Ik denk, volgens mij is het zo, dat hoorde ik iemand zeggen, dat we op dit moment in de wedstrijd, zeg maar, om het even een wedstrijd te noemen, al veel meer hebben ingezameld dan vorig jaar rond deze tijd in Enschede. Ja, maar het is wel crisis, dat maakt het net uit. Ja, dat was vorig jaar ook. Ja. Dat en het. Takum, wie kunnen we de DJ's bekendmaken? Gerard Ekdom net, want die zullen een eetcafé hier. Welke DJ's moeten er in het hoes? Ja, ik was altijd groot Erik Corton fan. Maar die maakt die maakt de filmpjes, dus ja, dat, dat gaat over. Net. Ja. Maakt het hier net zoveel uit? Nee, maakt mij niet zoveel uit. Nee. Dan maakt het Raccoon uit Zeeland, maakt het themalied. Hier dat een Frieske band wezen mag. Ja, dat is wel een gemiste kans. Ja, dat vind ik wel heel erg jammer. Ja, spietig. Nou, we zullen al wat zien hoe het wordt. Ja. Dank u wel. Sjoerd Bootsma, wie dat. En dit wie bient, wat nou onbelangrijk. Morgen ben we er vanzelfs weer. En deze uitzending is ik waarom te zien op uw website omroepfriesland.nl. Ik wens je nog een hele mooie joen verder.